Oh yeah, yo man, yo, lekker. Alles lekker? Ja, lekker met mij, ja, is ook met mij inderdaad. Hey, yo, ja, ik ben lang niet gezien, man. Hoe is het met jou? Ja, mooi, man, mooi. Yo, er is helemaal niemand. Waarom doe ik zo stom? Yo, gasten van Alles Normaal, mijn naam is Barend en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Hij is een dag te laat, ik weet het. Het doet pijn. Of nou ja, ik heb nooit eigenlijk afgesproken dat ik op dinsdag om 3 uur zou uploaden. Maar de afgelopen video's waren dat. En ik wilde dat eigenlijk volhouden. Maar ik had afgelopen weekend mijn verjaardag. En er bleven wat mensen slapen en logeren. Dus die waren er nog wat langer. Waardoor ik eigenlijk geen video's kon maken. Dus bij deze, hij is een dagje later. Maar hij is er. So be fucking happy. Het leek me vandaag leuk om 22 feitjes over mezelf te vertellen. Omdat ik 22 jaar ben geworden. Heel simpel. Heel simpel concept. Heel leuke uitvoering. Ben je er klaar voor? Ik wel. Let's go. We beginnen gelijk met het allereerste feitje. Ik ben namelijk vernoemd naar alle twee mijn opa's. Mijn eerste opa heette Barend. Vandaar dat ik Barend heet. En mijn tweede opa heette Rudolf. Dat is mijn tweede naam. Het tweede feitje is niet te missen. Ik ben namelijk jarig op 2 augustus en dus ben ik 22 geworden. Dat maakt mijn sterrenbeeld ook een leeuw en een leeuw is mijn favoriete dier. Sorry voor dat. 3. Ik heb een Hot Wheels verzameling en ik hou nog steeds heel veel van Hot Wheels. Ik vroeg voor mijn verjaardag ook nog Hot Wheels. Het was een beetje een grapje, ook een beetje niet. En voor de mensen die Hot Wheels voor me hebben gekocht, dank jullie wel. 4. Ik ben oprecht verslaafd aan iets. Het is heftig. Het is namelijk spring. En nu denk je... Spring? Wat een kutgrap. Nu denk je... Nee, het is een drankje. Het is een bosvruchtendrankje. Het was eerst volgens mij spa. Spring, sponsor me alsjeblieft. Want ik wil meer spring. Want het is zo fucking lekker. 5. Mijn droomauto. Ook al werk ik bij Mercedes. Is een Tesla Model 3. En mensen worden altijd boos op mij als ik dit zeg. Maar jongens, sorry. Ik vind het gewoon vet. Het feit dat die elektrisch is, dat maakt me niet zoveel uit. Maar het gaat mij meer om gewoon die functies die heeft. Het grote tablet in, zeg maar binnen, gewoon alles clean en dan zo'n tablet. Ik vind dat gewoon super gaaf. En ja, daarom wil ik die auto. Mijn favoriete kleur is bordeaux rood. Net als je ziet hier zo. Ik kijk nu naar mezelf, maar hier zo op mijn shirtje. Deze kleur vind ik toch echt wel heel erg tof. Alright, en om het rood te houden... Yes, dit is een vingerbordje. Hij stelt niet scherp omdat mijn hoofd ervoor zit. En dit vingerbordje is 120 euro. Je zou het niet denken, maar het is echt zo. Het is echt hout en zo. En ik kan er allemaal, ik kon er vroeger allemaal hele gekke trucjes mee. En ik kan het gewoon nog steeds. Ik ga gewoon, oh, bijna kickflip. Ik heb gewoon een kickflip geland. Niemand doet het me na. 8. En vind je dat niet goed geïmproviseerd? Dus 8, ik wel, want... Ik heb 8 jaar lang improvisatietheater gedaan en ja, ik vond het echt elke week wel weer leuk. En het leukste vond ik als ik serieuze scènes kon spelen, zodat ik serieus kon acteren. Dat vond ik het vetst, zoals jullie ook hadden gezien in die andere video. Was het ook een vrij serieuze scène. Ik heb daar altijd wat mee gehad en dat vind ik nog steeds het tofste van acteren. Ook hebben we daar de dierenwinkel gedaan, verboden lachen, allemaal dingen die je ook bij de lama's ziet. Wat natuurlijk hartstikke leuk is, maar ik vond het vooral leuk om serieus te acteren. 9. Mijn favoriete eten, dat is Barends hapje. En wat is dit? Dit is heel simpel. Kip, rijst, boontjes, crème fraîche. En ik heb daar een foto van, dus ik ga het ook gewoon gelijk even laten zien. Hier zie je het. Kip, rijst en boontjes in crème fraîche. En oh, wat is het lekker. 10. Ik haal eigenlijk vrijwel nooit een 10 op school. Ik ben gewoon niet super slim. Ik heb het wel eens gedaan natuurlijk, hè, want ik kan wel dingen. Maar een 10, waar als ik terugdenk aan een 10 op school, dan denk ik aan de stopmotion die ik samen heb gemaakt met Melvin op Free Falling, volgens mij zo'n liedje. Ik weet niet, ik denk er altijd aan terug. Melvin, shout-out naar jou. Hij heeft ook trouwens deze gekke beestcomputer in elkaar gezet. En daarom wilde ik het erin doen, want hij verdient die shout-out. Want het editen en alles gaat zoveel sneller nu. Echt lof. 11. Ik ben single. Ik begon aan YouTube toen ik 12 was. 13. Ik had vroeger 2 konijnen, 1 hond en 1 kat. Nu allemaal niet meer. Nu heb ik geen huisdieren meer. En ik wil gewoon... Ik wil gewoon weer een kat. 14.
Ik heb een jaar een acteeropleiding gedaan op de Amsterdam Filmschool. Het was super leerzaam, ik heb vet veel dingen geleerd en ik hoop dat ik het ooit nog eens ga maken als acteur. Naast dat ik het ga maken als YouTuber en Twitch streamer. Ik ga gewoon zoveel dingen doen. Nu wie, wachten het maar af. Het komt goed. Deze jongen gaat er komen. 16 en ik heb, vind het wel toevallig, ik heb alles opgeschreven, want ik wist het allemaal niet meer wat ik allemaal anders wilde zeggen. Maar ik heb opgeschreven, ik was vroeger DJ bij Sunny Day, dat klopt ook. Maar volgens mij was ik toen ook 16 toen dat gebeurde. Vandaar dat ik ook die gekke microfoon toen had gekocht. En toen had ik die microfoon eindelijk, ging stoppen met DJ zijn, want ik was niet vaak genoeg online en ik vond het echt geen zak aan. Althans, het radio maken wel, maar het DJ zijn voor... een soort habbo hotel, kom op man. What the fuck. 17, ik kan mijn teen knakken op commando. And I did it. 18, ik heb echt een zwak voor chille jazzmuziek. 19, ik was een laatbloeier. Ik ben ontmaagd op mijn 19e. Ik had een beter feitje kunnen kiezen, maar ik koos voor dit feitje. Ja, don't play me. Oké, sorry. What the fuck? 20. Ik heb nog nooit geld... Ik heb wel eens geld gevonden op straat. Maar ik heb nooit meer dan 5 euro op straat gevonden. En waarom kwam ik hierop? Omdat ik net letterlijk 20 euro ineens zag liggen op mijn bureau van mijn verjaardag nog. En toen dacht ik, oh ja, dat is een goede 20. Want ik wist niks anders meer, jongens. Ik wist gewoon geen feitje meer. 21. Dit is... Oké. 21 is mijn geluksgetal. Dus dat vond ik wel grappig. Dat ik nog nooit geld heb gevonden en daarna heb ik mijn geluksgetal. En dan de laatste, 22. Het maken van video's vind ik zo leuk om te doen. En daarom heb ik dit als laatste feitje. Want ik vind het leuk om voor jullie video's te maken. Ik vind het leuk om zelf video's te maken. Ik krijg er altijd energie van. Ik vind het editen ook leuk van video's maken. En ik hoop dat ik hier ooit nog een keertje mijn geld mee ga verdienen. Ja, liever zo snel mogelijk natuurlijk. Dus dat kan alleen maar als jullie mijn video's delen. Ik weet niet of jullie dat zouden willen doen voor mij. Ik zou dat wel heel lief vinden. Dat waren mijn feitjes. Dat waren ze alle 22. Ik hoop dat jullie het in ieder geval leuk vonden. En leuke feitjes vonden. Willen jullie nog wat anders van me weten? Reageer dan natuurlijk in de reacties. En gooi even een blauwe duimpje omhoog. Ik merk wel dat sinds ik nu 4 weken achter elkaar heb geüpload. Of 3 weken. Dat mijn views, zeg maar, waarvan ik dacht dat dit zou gebeuren, gaat dit. Dus laten we deze video weer even... Want dat het weer echt zo gaat. Dat we gewoon zo gaan zo hoog buiten beeld gaan. Gewoon. Dat is de bedoeling. Dus daar kan jij bij helpen. Ik zou het heel leuk vinden. Dank jullie wel voor het kijken. En ik zeg gewoon weer net zoals altijd. Like, abonneer, reageer. En tot de volgende video.